dankjewel. Heel even korte reactie. Verheugde het gejuich, heb ze vast en zeker gehoord achterom al. Ja, ik ga je al in de gaten toen eigenlijk veel met de derde shot bezig worden. Alles deze kant op kwam. En dan zag ik het al. Dankjewel. Zag ik het al komen, dus ja. Maar maakt het dan in extra zenuwachtig dan? Jawel, eigenlijk wel. Hebben ze zich verteld precies wie die stand ervoor stond? Nee, daarom ben ik ook even erachter gaan zitten, want ik wou even weg. Ik hoor zich niet dat de tweede shot voldoende worden om te hebben. Nee, dat hoor zich niet. Al op rumoer op de achtergrond toch gehad? Hè? Ja, het gaat goed. We hebben heel veel support gehad en dat brengt ons ergens met z'n allen. Je gaat met naar Merkelbeek, hè? Nog een gaat naar Merkelbeek, eindelijk eens een keer. De eerste keer. Dus, wordt iets. Het wordt iets, ja. Proficiat. Dankjewel. En Jos, hartstikke gefeliciteerd. En hoe dan? Hey. Het is gelukt, Urm gaat naar Merkelbeek. Dan gaat naar Merkelbeek, ja. Schitterend, toch? Wat we gaan te doen volgend jaar. Spannend geweest, hè? Heel erg spannend. Oh, dat vlot gegaan? Maar maar zeggen dat ik de nerveusste was, de shutters hebben geschoten. Ik heb een tijdje geleden gezegd, we hebben heel erg sterke shutters. Wat blijkt dat uit? Dat heb je toch even gelijk dan? Ja, we zijn al 10 jaar bij elkaar. En voor die 10 jaar over 3, 4 jaar samen met datzelfde team geoefend en allerlei zaken op rij gezet, maar ook speciale trainingen gedaan. En dat is toch uiteindelijk het gevolg daarvan. Van al die voorbereidingen we doen. Je kunt het ook zien in de lijn. Dan is dit beter kan schieten. Ik zag zelf een beetje achterom kijken en een dook op de kop en niet echt naar de bulkjes kijken. Hoe komt dat? Blijf er rustig, jongen. Toch? Gefeliciteerd. We gaan nu kijken of we een organisatie bij elkaar krijgen. Zodat we volgend jaar een schitterende OLS en daar kan ik in de neerzetten. Toch? Ja, dat gaat de gemeente weer een cent kosten, hè? Ja, dat maakt niet uit. Zo'n topfeest, we gaan er een OLS van maken. Wat echt iedereen tot in de lengte der dagen gaat herinneren. Als een Merkelbeek, dan moet je zijn geweest voor een goed OLS. Je bent de onderbank verantwoordelijk voor de evenementen. Hoe gaan jullie het aanpakken? Waarschijnlijk zo snel mogelijk vergaderen? We gaan zo snel mogelijk bij elkaar komen samen met de vereniging. Gaan we kijken hoe we het op de allerbeste manier kunnen doen. En we gaan er gewoon een topfeest van maken. Echt een feest om op terug te kijken. Trots? Super trots. Super trots. Kan toch ook niet anders. Het is echt een super ja, dat is een super sportieve prestatie. Echt een spannende wedstrijd. Top. Echt goed. Het was spannend, hè? Het was heel spannend tot het einde en toe, ja. Tot en met het laatste bulken, hè. Ja, maar we hebben hem. En nu? En nu gaan we straks mee naar Merkelbeek. Gaan we vanavond al feest vieren. En dan morgen vergaderen en goed kijken hoe we het beste kunnen organiseren. Wordt het een mooi feest volgend jaar? Absoluut. Als het weer met zit, komt alles goed. Dank u wel.